We gaan een andere animatie toevoegen. Selecteer om jongeren te ontmoedigen om te beginnen met roken. Klik op de knop Add Effect. Er verschijnt een menu. Kies vervolgens Entrance. Er verschijnt een submenu. Klik Fly in. PowerPoint past het effect toe. Om een verandering aan te brengen aan uw animatie, klik op de pijl omlaag naast het veld Start en selecteer After Previous. Het veld met de benaming om jongeren te ontmoedigen om te beginnen met roken verschijnt in het midden van het Custom Animation paneel. Klik op de pijl omlaag naast het veld om jongeren te ontmoedigen om te beginnen met roken en klik daarna Timing. Het fly-in dialoogvenster verschijnt. Typ 0,05 in het tekstvak Delay. Klik op OK. Klik op de pijl omlaag naast het veld Direction en selecteer daarna From Bottom. Klik op de pijl omlaag naast het veld Speed en selecteer vervolgens Medium. Als de auto preview box is aangevinkt, toont PowerPoint u daarna automatisch een preview van de animatie.